Nick. Wacht even hoor. De brillen, Mariette, dan ziet hij niks. Oké, wacht hier al bij ons. Wat gaan we winnen, jongen? Met de bal tussen je benen. Een bal tussen je benen. Je moet weer naar de andere kant stappen, toch? Ben je eerder met je hoofd? Pas op, Mariette. Ah, joh. Sta erop. Ja. Leg erop. Sta erop. Ga je het filmen? Oh. Ja. Oeh. Gaan jullie erbij duwen en trekken of niet? Zometeen. Hoe moet je dan nou doen? Gaan we duwen en trekken zometeen? Jullie? Hela. Lolo. En dan ga je aan de rechterkant van de bal een beetje zakken voorwaarts. Hela. Ja? Oh ja, we schieten me net. Shooter. Okay. Allah. Allah. Aan de bal. Allah. Allah. Ja, ga maar. Pas op. En gelijk de ballen kunnen stemmen. Nee, arm loslaten. Ja, ik wil twee eerst. Moet je het pakken, man? Je weet het. Pak hem, hè? Je weet het. Wie zal er winnen? Mariette. Je hebt één beestenbenen. Pak hem! Pak hem, Mariette! Pak hem, Mariette! Pak die bril van! Ja, is goed. Ga door. Je gaat winnen, Mariette. Kom op, laat je kennen. Mariette, kom op. Pak hem, Mariette. Maak je kwaad. Maak je kwaad. Heel goed. En lachen. Oké. Lachen. Ja. Ik voel me lekker. Ik stond er al op. Backup. Backup, zeg maar. Ik stond er gewoon. Nee hoor, je mag er al over. Ik lullig. Kom je maar zien, Jeroen. Twee steunen. Dankjewel. Maar jij hebt van naast mij zitten. Onvoldoende was nu wel voldoende. Was.
we dan een paar keer regen hebben gehad. Dat was een groot nadeel, waardoor de spullen nat werden. Het slechte slapen op mijn yogamatje, dat was ook heel vervelend. En af en toe de lange wandelingen, dat was toch ook wel op een gegeven moment een beetje vermoeiend. Leuke dingen waren zeker de activiteiten in de bossen. Het afzeilen, klimmen en de tochten door de bomen eigenlijk, de boomtochten. En dat waren eigenlijk mijn hoogtepunten en negatieve punten van het kamp. Oké, als je nou volgend jaar opnieuw moet, want jij gaat buitensport doen, wat ga je dan zeker doen en wat ga je zeker niet doen? Wat ik zeker ga doen is, als ik dan mee ga begeleiden, de groep motiveren en zorgen dat er een hele grote goede samenhorigheid is. En wat ik zeker niet ga doen is dus negatief zijn eigenlijk. Gewoon proberen het positieve uit het kamp te halen en iedereen te motiveren.